Zo, goeiedag iedereen te Hulst. Ik ga nu terug naar Vogelwaarde fietsen, maar via het tuincentrum Intratuin. Dat is ook nog even interessant om de locatie in beeld te brengen. Dus terug mijn vertrekplaats hier, parkeerplaats Kampers, via het winkelcentrum een stuk en dan de Intratuin en de polders naar Vogelwaarde. Veel plezier met de fietsroute. Zo ja, ik ga hier een stuk te voet wandelen. Officieel moet ik dus hier wel afstappen aan de linkerkant. Het brugje over. Begin van de namiddag hier op vrijdag in Hulst, dus het klassieke volk.
Zo de afstand, ja, amper een kilometer 500. Zo, met de fiets 7 minuten kan je zeggen, dus met de auto gaat dat een tweetal minuten maximum zijn. Dus ook interessant, hier heb je ook een horecapunt, een pracht van een winkel, dus ook wel aangenaam. Hè? Maar ik zijn nog altijd mensen die het niet kennen hier, dus het is vlakbij het winkelcentrum Stationsplein. Zo, en voor de liefhebbers zal het nu doorfietsen naar Vogelwaarde, al te zien hier op de kaart. Dus ik ga een stuk van de polders doen en zo door naar Vogelwaarde.
Ja, een prachtige natuurweg hier. Je ziet ook wel op de GPS-kaart. Zowel in de zomer als in de winter is dat hier aangenaam. Als de weg goed bereikbaar is.
Zo'n half uur onderweg, iets meer dan 10 kilometer natuurlijk via de tuincentraal. Dus ook wel een goede route, ook wel redelijk snel. Zo beste mensen, tot de volgende.